Ik ben Mitchell Dijks. Ik hou er niet van dat mensen een masker op hebben. Ik ben goud eerlijk. Als ik uitgefloten word door een heel stadion, doet het me veel. Maar ik ben een vechter. Dit is 4-3-3 Rauw. Hey, we zijn bij jouw ploeg. Ja, FC Purmerend. Hier is het begonnen. Ja, hier is het begonnen. Ja. Hoe oud was je? 5,5. Hij is vrij jong. Vrij jong, ja, ja. Welk veld speelde je meestal? Lopen we daar even naartoe? Veld daar, hoofdveld. Ah, altijd hoofdveld. Altijd hoofdveld. Mag ik ook een keer op het hoofdveld komen? Zeg maar. Dat mag. Hey, heb je nog een beetje warme herinneringen aan deze club, van deze tijd? Ja, tuurlijk. Ik ben hier begonnen dus. Ja, je was nog jong, hè. En ik had eigenlijk niet echt... Ja, tuurlijk wil je als kleine jongen wil je profvoetballer worden. Maar ik had nooit echt dat ik dacht bij mezelf van, nou, ik ga in de Serie A, kom ik terecht. Of bij het eerste van Ajax. Ja, ik weet niet. Als ik hier naar kijk, en FC Purmerend, ja, ik krijg dan gewoon een warm gevoel. Ja, dat begrijp ik best. Ja. En ja, het is eigenlijk hier dus ook gewoon dat je die lol echt hebt gekregen in het voetbal. Tuurlijk, ja. Je bent natuurlijk een kleine jongen, 5,5. Ja, je wilt eigenlijk alleen maar voetballen. Maar dan moet ik nog wel zeggen, 1 jaar was mijn vader coach. Ja, dat moet je niet hebben, hoor. Ja, afgemat. Ja, afgemat. Maar het erge was nog, hij was altijd van het korfballen. Oh. En dan was hij coach. En dan, ik was linkshalf, dus ik was middenvelder. En ik moest overal zijn. Als de bal daar was, Mits, waar ben je? En dan was de bal daar, Mits. En op een gegeven moment moest ik gewoon heel veel meters moest ik rennen. En op een gegeven moment was ik er klaar mee. Zei ik van, zat ik daar bij die boom. Zei ik van, pap, ga jij maar lekker in het veld, want ik ben helemaal klaar met je. Ja, korfballers moeten ook gewoon... Ja, dat zei ik ook al. Van, je hebt korfbal gedaan, jij mag helemaal niks zeggen. Maar ja. Nou ja, ik heb een mooie moment hier gehad. Ja, sowieso. Ja. Mitchell, zijn jou hier niet vergeten. En ik denk jij deze club ook niet, want je hebt een shirt geschonken. Ja. Waarvan is dit shirt? Ja, is van, wat denk je? Ajax, denk ik. Wat denk jij? Ja, ik herkende het niet. Ja, ik vond het gewoon een heel mooi gebaar om het naar FC Purmerend te brengen. En zodoende hang ik hier al in de kantine. Ze hebben ook verteld dat ze gewoon mega trots zijn eigenlijk. Dat ze toch iemand hebben kunnen afleveren die echt wel in de top speelt. Ja. Ze hebben je ook een aantal keer uitgenodigd voor een prijsuitreiking, geloof ik. Ja. Ik heb volgens mij 2 keer heb ik het gedaan. Volgens mij vorig jaar zomer kon dat niet, want ik moest naar Ibiza. Nee, ik kon het niet. En ik wilde eigenlijk elke zomer zou ik het wel willen doen. Ja, het is eigenlijk altijd wel een leuk toernooi. En er komen altijd heel veel clubs. Dus dat is altijd leuk om een deel te zijn van dat. Maar hoe anders is dan die cultuur, zeg maar, als je bij een club zoals Ajax speelt? Ja, hier is het nog echt volledig de lol. Ben je ooit die lol dan ook verloren op een gegeven moment? Of is het altijd gewoon passie voor het spelletje? Nee, toen ik 10 was, ging ik naar Volendam. Ik kon toen ook naar Ajax. Maar toen zei mijn moeder van, Mits, blijf nou gewoon een beetje in je kringetje. Volendam is natuurlijk Purmerend, dat is 10 minuutjes. Ja, en Ajax is natuurlijk serieuzer. Je gaat daar ook op school als klein kind en dat soort dingen. Volendam heb je dat niet. En toen zei mijn moeder ook van, ik wil gewoon dat je eigen jeugd hebt. Als je talent hebt, dan komt het er sowieso uit. Dus toen zei mijn moeder van, je kan beter gewoon lekker rijpen bij Volendam. Ja, ik denk dat dat de juiste keuze was. Ja, en ja, spreek je nog gasten eigenlijk die je nog in de jeugd hebt gespeeld? Ja, ik heb mijn beste vriend. Die heb ik bij Volendam hebben we samen gespeeld. En het zegt wel genoeg, het is mijn beste vriend. Dus ik zie hem niet elke dag, maar ik spreek hem elke dag. Ja, dus dat is wel leuk. Ja, dat is toch iets waardevols wat je dan mee overhoudt. Ja. Zitten we dan in de kleedkamer met de tractor. De tractor. De tractor, hè. Kun je daar wat meer over vertellen, over hoe je die bijnaam hebt gekregen? Nou ja, het kwam bij mij ook eigenlijk heel erg uit het niets. Ja, als je dat dan ook hoort en ook tijdens de wedstrijd heb je ook een paar momenten dat je er even doorheen zit of weet ik veel. Ja, dan is het gewoon fijn dat je weet gewoon dat heel Bologna eigenlijk achter je staat. Ja, dan ga je ook gewoon eigenlijk door een vuur voor de stad zelf, maar ook voor de trainer en voor heel Bologna en het team. Ja, mensen omarmen je en... Dat is toch ook misschien door de jaren heen altijd wel, dat is heel erg wisselend bij jou geweest. Ja, ik ben vaak gevallen. En ja, het is mooi om juist weer op te staan en te waarderen wat er nu gebeurt. Ja, dat is sowieso wel mooi. Dat je gewoon daar ook weer altijd uit bent gekomen. Maar ik kan best wel begrijpen dat ook wel bepaalde littekens achterlaat. Heb je bepaalde momenten die je kan aanwijzen waarvan je zegt van daar zit ik even echt doorheen? Ik vind het wel moeilijk om over te praten, maar
Ja, ik heb wel eens een wedstrijd gehad bij Ajax dat ik mijn voorzetten niet lukte. Ja, iedereen maakte daar een grap over. Ja, dat is als voetballer zijn maar helemaal ook als persoon. Ja, dat is gewoon heel zwaar. Ja, ik weet niet, ik denk dat niet veel, heel veel mensen dat hebben meegemaakt. Een hele arena, een heel land dat over jou heen gaat van ja, je kan niet voetballen, voorzetten, tweede ring. Ja, dat doet heel veel met je. En daarom waardeer ik juist ook wat er nu gebeurt. Hoe Bologna met mij omgaat. En ja, daarom heb ik ook een paar tattoos laten zetten. Ja, dat zijn voor mij hele zware, maar ook mooie momenten. Dat ik toch dacht bij mezelf, oké, ik wil een tattoo hebben daarvan. Kun je dat laten zien toevallig? Als je... Ja, deze heb ik dan omdat ik geblesseerd was geraakt. Ik heb 6 maanden niet gespeeld. Stay strong. En met een balletje, met een hart en met mijn rugnummer. Ik heb het in het Frans gedaan. Ik ben totaal niet Frans of half Frans. Nee. Maar ik vind het gewoon een heel mooie taal. Maar hier staat, je moet het dal zien en voelen om te weten hoe mooi die piek is. Ja, dat is voor mij een heel, ja, dat zegt heel veel voor mij. Ja, gewoon letterlijk op je lijf geschreven. Ja, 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 ja. En je hebt sowieso echt superveel tatoeages. Hoe oud was je de eerste? Toen je de eerste zette? Ja, 17 was mijn eerste tattoo. En ik weet nog precies wat het was. Ik had mijn onderarm had ik getatoeëerd, maar ik had een schets gemaakt. Dus de man had met rood had hij getekend. Dus het was nog niet echt. Dus ik kwam bij mijn moeder en ik zeg, mam, ik heb een tattoo gezet. Nou, ze ging meteen huilen. Oh, Mitsi, je huid. Ik zei, ja, mam, ik heb het nog niet. Ik heb het nog niet gedaan. Maar ik zei tegen mijn moeder van, oké, alleen maar onderarm. Maar ja, dan weet je nu wat. Ja. Ik zit helemaal onder. Maar ja. Ja. Want uiteindelijk is ook je moeder eigenlijk gewoon vereeuwigd op je huid. Toch? Ja, ja, ik heb mijn moeder, die heb ik hier ook. Toen moest ze ook huilen. Ja? Dat emotioneel wrak, hè, mijn moeder. Ja, nou ja, ik weet niet wat ik al zei. Ik ben een moederskindje, dus ik vind het gewoon heel erg mooi om mijn moeder... op mijn arm te hebben. Ik ben ook een moederskindje uiteindelijk, maar het is nog wel een stap verder zeg maar, om echt een tatoeage op je arm te laten zien. Ja, ja, ja. Ja, mijn jeugd was niet heel erg fijn met mijn ouders. Ik heb ook geen contact meer met mijn vader. Dus ja, dan wordt de band toch denk meer dan eigenlijk een normaal ouder zou hebben. Dus ik denk ook mede daardoor. Hey, nog even teruggrijpend op dat je natuurlijk ook die dalen hebt gekend. Maar ja, ik denk dat heel veel mensen dat beeld van Mitchell Dijks hebben van hey, die verschijt dan iedereen. Ja. Maar uiteindelijk doet het je dus wel heel veel uiteindelijk. Ja, tuurlijk. Als ik gewoon heel eerlijk ben ik gewoon een gevoelsmens. Ja, als een hele arena of heel Nederland over je praat en negatief, ja, dat doet zeker wat met je. Als je de bal krijgt en je wordt uitgefloten, ja, dat doet heel erg pijn. En ja, dan kan je wel scheid aan de wereld hebben, maar ja, je bent als kleine jongen ben je begonnen bij voetbal, met voetbal, omdat je het leuk vindt. Ja, en als je dat dan krijgt, ja, ik heb wel echt hele zware weken toen gehad. Dat soort momenten, wat helpt je er dan overheen? Ja, ik denk wel mijn familie, mijn vrienden. Ja, het moet slijten. En op een gegeven moment ging het een beetje slijten. En mijn laatste seizoen bij Ajax ging het eigenlijk wel weer wat positiever. En dan merk je ook wel dat mensen toch wel weer anders naar je gaan kijken. En anders over je gaan schrijven. En ja, als je dan zeg maar zoals vorig seizoen zo'n seizoen kan maken bij Bologna en ja, dat je interesse hebt van hele mooie clubs, ja, dat is voor mij gewoon iets heel moois en dan kan ik wel mezelf een schouderklopje geven. Absoluut. Ja, ja, ik zit ook te denken, zeg maar, de onderwaardering van fans en analytici, dat is niet de enige tegenslag die je hebt gehad. Je bent bijvoorbeeld nu 9 maanden lang eruit geweest. Ja. Ja, ja, ja. Maar ook gewoon in mijn verleden heb ik heel veel blessures gehad. Maar deze was wel echt dat ik dacht bij mezelf, ik moet meer dan een maand ben ik eruit. En natuurlijk ook met die corona, ja, heb ik gewoon 8 maanden niet gevoetbald. En als je dan de eerste wedstrijd gelijk tegen Juventus moet spelen, dat is al zwaar. En meteen 90 minuten. Dus op een gegeven moment zei ik eigenlijk tegen die rechtsbuiten van, wil je alsjeblieft niet meer sprinten, want ik was helemaal gesloten. Tegen Ronaldo zei je dat? Tegen Costa. Maar op een gegeven moment dacht ik ook bij mezelf van, zes maanden moest ik revalideren. Ja, dan heb je ook zware momenten natuurlijk. En, maar ja, dan heb je toch wel
een doel voor ogen. En omdat het natuurlijk vorig jaar heel erg goed ging, dacht je bij jezelf van oké, ja, er zit nog veel meer in mits. Dus ga er maar gewoon door en kijk gewoon hoe het gaat. En ja, als je dan 8 wedstrijden weer kan spelen, ja, dan kan je ook gewoon trots op jezelf zijn. Hey, wat maakt jou anders dan andere spelers qua persoonlijkheid? Dus, kijk, je hebt natuurlijk kracht, dat hebben we net gehoord, maar je bent ook wel een redelijk uniek persoon in hoe je profileert op social media en in interviews, goud eerlijk. Kan je een beetje beschrijven hoe anders je eigenlijk misschien bent dan teamgenoten of andere spelers? Ja, kijk, ik kan niet beschrijven van hoe mijn persoonlijkheid is, omdat ik ben zo. Dus ja, ik ben altijd eerlijk. Ik heb meegemaakt met mijn collega's dat ze tegen mij andere dingen zeggen. Dan zie ik een interview en denk ik bij mezelf van, dit is helemaal niet wat jij tegen mij hebt gezegd. En dan denk ik bij mezelf van, ja, ik ben niet zo. Als ik ook kijk zeg maar, naar mijn vrienden om me heen en weet ik veel, als ik met een meid aan het praten ben of weet ik veel. Ik ben gewoon mezelf. En als jij mij niet leuk vindt, nou, dan ga je toch weg. Ja, zo denk ik. En ik hou niet van leugens of achter de ellebogen of ja, daar heb ik een scheidhekel aan. Dus daarom doe ik het zelf ook niet. Ja, ik ben gewoon ja, een soort flap uit en ik denk ook niet na wat ik zeg. Ik zeg gewoon wat ik denk. Ik denk dat het verschil ook is dat er zeg maar geen kwaad achter zit. Nee, maar dat is ook het mooie zeg maar, denk ik. Want nu weet iedereen eigenlijk hoe ik ben en ze weten dat er geen kwaad achter zit. Ik denk als een andere jongen die altijd het perfecte antwoord geeft, als die dan echt eerlijk zou zijn, dat ze denken van zo, Jezus. Maar ik ben dan, ja, omdat ik altijd zo ben, ik denk dat ze dan toch denken bij zichzelf van ja, Mitch kan het doen. Ja. Dat denk ik. Ja, die positiviteit, dat ik denk dat ook wel die naam echt van jou is omgedraaid. Ik denk dat je nu ook in Nederland, ja, wij zelf bij 4-3 weten dat ook. Ja. Als wij iets van jou plaatsen, weten we van nou, dat gaat wel scoren. Ja, dat is het ook gewoon. Maar ja, ik merk ook zoals gisteren was ik in Bloemendaal. Ja, gewoon mensen, nou ja, niet in de rij, maar ik moest echt heel veel op de foto. En ja, ik denk eigenlijk dat ik bij Ajax en dan nu Bologna en dan ben ik nu meer beroemd dan eigenlijk toen ik bij Ajax speelde. Dus ja, het is zo gek eigenlijk. Alleen maar omdat ik eerlijk ben eigenlijk. Ja. Dus ja. En omdat het uniek is. Ja, maar dat wil ik ook zeggen. Als ik kijk naar mijn carrière met voetbal. Ik heb amper voetballers als vrienden. Omdat ik weet gewoon van, ja, ik ben niet heel erg goed of close met voetballers. Tuurlijk heb ik wel vrienden. In de voetbalwereld heb je toch wel bepaalde mensen die, ja, toch wel een masker op hebben. Als iemand die het nu echt allemaal op de rit heeft, wat zou jij nu voor advies geven aan hem? Ja, mooie vraag. Ik ben goed voorbereid. Ja, ik denk toch meer scheid hebben. Ik denk, ja, in je eigen kwaliteit moet je geloven. En ja, op dat moment had ik wel geloof in mezelf, maar omdat het zo erg was, ja, ga je toch onzeker worden. En op een gegeven moment dacht ik ook bij mezelf van, ja, ik wil die bal niet eens meer of dat soort dingen. En nu denk ik bij mezelf van, wat ik nu heb bereikt en wat voor wedstrijden ik heb gespeeld, denk ik bij mezelf van, ja, jongen toch, je hebt zoveel kwaliteit. Ga gewoon en ja, scheid aan die mensen. Als we vooruit gaan kijken, wat zijn je zit natuurlijk nu op je plek bij Bologna, maar je wordt natuurlijk ook wel genoemd in de geruchtenmolen. Wat zijn je dromen en ambities? Ja, mijn doel is nog ja, gewoon echt een hele mooie transfer maken. Maar ja, dat is mijn droom gewoon. Nog echt een mooie transfer, een mooie club. Dat ik gewoon even een middelvinger kan geven aan mensen die negatief over me waren. Nou, ik denk dat het beste einde is dat we kunnen hebben. Ik duim voor je dat je bij die topclub komt. Dankjewel. Ik ook. Top.